viewer, dit is Landal Forest Resort Your Nature. Dit is een splinternieuw landbouwpark in België. Dit duurzame park ligt op een bosrijk landgoed en staat helemaal in het teken van ontspannen in de natuur. Overnachten doe je hier in unieke ecolodges. En overdag zijn er leuke buitenactiviteiten. Wij gaan het resort eens goed verkennen. Blijf kijken! Vakantiegangers, mijn naam is Fenna en ik ga voor jullie op pad om de leukste vakantieparken te ontdekken. Dit keer zijn we wel op een heel bijzondere plek. We zijn al maar net aangekomen, maar het is nu al waanzinnig mooi. Het is groen, het is ruim opgezet en het is lekker rustig. Dit is een autovrij park, maar dan ook echt autovrij. Je kan gewoon niet met je auto bij je accommodatie komen. Daarvoor kan je gebruik maken van een shuttlebusje, je kan fietsen of wandelen. Of je kan een golfkarretje huren bij de receptie. Slapen doe je hier in toffe ecohuisjes van 4 tot 6 personen. Er zijn verschillende types en ze zijn allemaal geïnspireerd op de natuur. Wij verblijven in dit 6-persoons huisje genaamd The Leaf. Kom, we gaan naar binnen. Dit is ons platvormige huisje. Hij is vrijstaand, gelijkvloers en heeft 3 slaapkamers. Wat heel erg fijn is dat elke slaapkamer een eigen badkamer heeft. Verder is het huisje heel erg stijlvol ingericht. Je zit hier echt midden in de natuur. Echt genieten dus. Hoe? Dat ga ik jullie laten zien. Dit moet ik toch even aan jullie laten zien. Dit super gave huisje is een tree loft. Het is een boomhut voor 4 personen. Gaaf toch? In het mooie ontvangstgebouw vind je de receptie. Hier kun je inchecken en krijg je tips en informatie voor je verblijf.
De auto parkeer je op de naastgelegen parkeerplaats. Op het resort heb je een binnen- en een buitenbad. Je vindt hier een glijbaan, een peuterbad en een stormbaan. Ook een wellness op het park. Hier kun je lekker ontspannen met bijvoorbeeld een gezichtsbehandeling of een massage. Op het resort kun je een potje jeu de boule spelen. En je hebt een mini-golfbaan en een padelbaan. Op dit meertje kun je allemaal leuke wateractiviteiten doen. En dat gaan wij nu proberen. Het restaurant op het resort heet La Maison. Vanaf het terras heb je prachtig uitzicht over het water. De menukaart heeft verse en lokale producten. Fietsen huur je bij het Bike Center. Ze hebben hier ook elektrische fietsen en mountainbikes. Op slechts 20 minuten rijden ben je bij het Archeon Zuid. Dit is een belevenismuseum waarbij je teruggaat in de tijd.
Op slechts 14 kilometer vanaf het park ligt Doornik, een van de oudste steden van België. De stad met de 5 klokkentorens is absoluut een bezoekje waard. Wil je met jonge kinderen iets leuks doen? Dan is het Jungle City pretpark perfect. Hier vind je spannende attracties en een grote binnenspeeltuin. Het is slechts een kwartiertje rijden vanaf het park. Op deze plek ga ik de video afsluiten. Wat een ongelooflijk mooi park is dit. Landa Forest Resort Your Nature is echt next level met alle ruimte, de natuur, de ecolodges en alle fijne voorzieningen. Perfect om je batterij mee op te laden of lekker de natuur in te gaan. Vond jij deze video leuk? Doe dan een duimpje omhoog en abonneer op het kanaal hier onder deze video. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei doei!